Hoi allemaal, ik ben meneer Van Urk en in deze video leg ik de verschillende soorten voedselrelaties uit die in de natuur bestaan. En dan heb ik het met name over symbiose en de drie vormen daarvan, mutualisme, commensalisme en parasitisme. En het verschil tussen coöperatie en competitie komt aan bod. En als laatste heb ik het over de predatie en de predator-prooi relatie. Symbiose is het langdurig samenleven van individuen van verschillende soorten. Dus niet van dezelfde soort, maar van verschillende soorten. Daarvan zijn drie vormen, namelijk mutualisme, commensalisme en parasitisme. Bij mutualisme hebben beide soorten voordeel van de samenleving. Dus een voorbeeld van mutualisme zijn de anemoonvis en de zeeanemoon. De zeeanemoon heeft tentakels waarmee hij kleine ongewervelde diertjes kan vangen, zoals watervlooien. Want in die tentakels zitten netelcellen en die kunnen kleine harpoentjes afvuren naar de watervlooien. En aan die harpoentjes zit een gif, netelgif, dat die watervlooien dan verlamt of zelfs doodt. Nou, de anemoonvis die wordt niet aangevallen door de zeeanemoon en die kan dus vrij tussen de tentakels doorzwemmen. De anemoonvis heeft voordeel van de samenleving, want hij leeft van de voedselresten van de zeeanemoon en de tentakels bieden bescherming tegen roofdieren. Maar andersom ook, de anemoonvis die beschermt de zeeanemoon tegen roofvisjes, die jaagt hij namelijk weg. En via de uitwerpselen krijgt de zeeanemoon voedingsstoffen van de zeeanemoonvis. Dus beide bieden elkaar bescherming tegen roofdieren. En beide geven elkaar voedsel, dus beide hebben voordeel van de samenleving. En dat is het geval bij mutualisme. Een ander voorbeeld van mutualisme is de korstmos. Dan denk je misschien dat is één organisme, maar in werkelijkheid zijn het twee organismen. Namelijk een schimmel met daarin een groene alg. Dus de groene alg woont als het ware in de schimmel. Nou, beide hebben voordeel van de samenleving, want de groene alg doet dan fotosynthese. En maakt dan suikers voor de schimmel. Dus de schimmel kan van de suikers leven. En andersom, de schimmel die zorgt voor water en mineralen voor de alg. En daardoor kan de alg weggroeien. Dus beide hebben voordeel van de samenleving. Dus dit is ook een vorm van mutualisme. Bij commensalisme heeft de ene soort voordeel. En de andere soort heeft geen voordeel, maar ook geen nadeel van de samenleving. Nou, een voorbeeld van commensalisme zijn de haai en het loodsmannetje. Loodsmannetjes zijn kleine visjes die rond de haai zwemmen. Nou, als een haai een prooi vangt, dan verscheurt hij die helemaal. En dan vliegen er allerlei voedselresten rond. En de loodsmannetjes eten die voedselresten dan op. Nou, de haai heeft verder geen last van die loodsmannetjes. Dus de haai ondervindt geen voor- of nadeel van de samenleving, terwijl die loodsmannetjes dus voedsel krijgen van de haai, dus wel een voordeel hebben. Dus dat is een vorm van commensalisme. Een andere vorm van commensalisme zijn een merel en een boom. Nou, de merel maakt een nest in een boom. En dat is een voordeel voor de merel, want het nest is dan moeilijker te vinden voor roofdieren, want het zit hoog in de boom verstopt. En roofdieren komen niet zo makkelijk bij vanaf de grond. Dus dat is een voordeel voor de merel. En de boom heeft er verder geen last van het nest. Dus heeft geen voor- of nadeel van de samenleving. Dus dit is een vorm van commensalisme. Een derde vorm van symbiose is parasitisme. Daarmee heeft de ene soort voordeel en de andere soort heeft nadeel. Nou, een voorbeeld van parasitisme zijn de mens en de hoofdluis. Nou, de luis die woont eigenlijk in de haren van mensen. En net als een mug steekt hij met zijn snuit in de huid en zuigt dan bloed op. Nou, vaak geeft dat speeksel een kleine allergische reactie, waardoor het ontzettend gaat jeuken. Dus de mens heeft een nadeel en de hoofdluis heeft het voordeel. Dus dat is een vorm van parasitisme. Een ander voorbeeld van parasitisme zijn de spin en een roofmeid.
Nou, de larven van een roofmeid die zitten vaak vast op de spin en die nemen dan ook voedingsstoffen op uit de spin. Dus die hebben een voordeel daarvan. Maar de spin heeft natuurlijk nadeel. En dus het is ook een vorm van parasitisme. Coöperatie, dat is samenwerking van individuen binnen een soort, komt veel voor bij sociale dieren, oftewel dieren die in een groep leven. Daarbij is samenwerking heel belangrijk. Bijvoorbeeld bij de jacht. Je hebt wolven die gaan met z'n allen jagen op een grote prooi. Hier bijvoorbeeld de bison, die wordt dan omsingeld. Dus ze moeten elkaar helpen. En dan gaat de een naar de ander gaat een aanval plaatsen. Nou, een wolf, als die alleen zou gaan jagen, dan zou die nooit van zijn leven een bison kunnen vangen. Maar met z'n allen in een roedel, in een groep, kan dat wel. Dus dat is een voordeel. Een ander voorbeeld van coöperatie is bescherming tegen predatoren. Nou, bij stokstaartjes, die leven ook in groepen. Daarbij gaat altijd eentje gaat op wacht staan. En die kijkt of er roofvogels of andere roofdieren aankomen. En geeft dan een waarschuwing als dat zo is. En dan rent iedereen naar zijn holletje en is dan beschermd. Of bij de balts, bij de voortplanting, dan heb je natuurlijk samenwerking. De balts is eigenlijk een soort ritueel dat vooraf gaat aan de paring. En daarbij probeert het mannetje indruk te maken op de vrouwtjes. Eigenlijk het vrouwtje versieren. En als het vrouwtje dan onder de indruk is, dan mag het mannetje met haar paren. Ook bij de paring natuurlijk moet je samenwerken, anders gaat er niks gebeuren. En daarna, als de nakomelingen zijn geboren, dan heb je vaak dat beide ouders de nakomelingen verzorgen en voedsel brengen. Komt veel voor bij vogels. Dus dat zijn allemaal voorbeelden van coöperatie, dus samenwerking van individuen binnen een soort. Er zijn twee vormen van competitie, ook wel concurrentie genoemd, namelijk de interspecifieke competitie en de intraspecifieke competitie. We gaan eerst kijken naar de interspecifieke competitie. Inter betekent tussen. Dus bij interspecifieke competitie heb je competitie tussen individuen, of zelfs tussen populaties, van verschillende soorten. Dus er is strijd tussen verschillende soorten om voedsel en leefruimte. Nou, een voorbeeld van interspecifieke competitie is de competitie tussen een jachtluipaard en een luipaard om dezelfde prooi, namelijk de Thomson-gazelle. Nou, ze hebben verschillende jachtstrategieën ontwikkeld om de concurrentie uit de weg te gaan. Dus ze gaan zich specialiseren om zo te voorkomen dat er al te veel concurrentie is, al te veel competitie is. Dus de jachtluipaard, die als die de Thomson-gazelle gaat vangen, dan gaat hij de prooi eerst besluipen tot een meter of 20. En dan zet hij een supersnelle lange sprint in om die gazelle te vangen. Dus hij gaat puur op snelheid gaat hij die gazelle vangen. Een luipaard daarentegen, die gaat zich verstoppen, die gaat in een hinderlaag liggen en die wacht tot de gazelle dichtbij komt. En dan gaat hij hem bespringen, of met een heel kort sprintje erin rennen en hem dan bespringen. Dus dat is een heel andere strategie dan het jachtluipaard, die een veel langere sprint inzet en van een veel grotere afstand de sprint inzet. Nou, dat kun je ook mooi zien aan de bouw, want een jachtluipaard die is slank, heeft lange poten en is daardoor supersnel. Terwijl een luipaard die is veel gespierder, heeft veel kortere poten, dus die kan veel beter springen. Nou, dus op deze manier gaan ze dus een beetje de concurrentie uit de weg door verschillende jachtstrategieën te ontwikkelen om de Thomson-gazelle te vangen. Bij intraspecifieke competitie gaat het om strijd tussen individuen of tussen populaties binnen dezelfde soort. Dus dezelfde soort. Intra betekent binnen. Dus strijd tussen individuen binnen dezelfde soort. En dan gaat het vaak ook om voedsel, leefruimte of om een partner. Nou, een voorbeeld zijn leeuwen, die leven in groepen, in roedels. En die hebben een territorium. En een eindje verderop heb je een andere roedel, die heeft ook een territorium. Om zo de hoeveelheid voedsel, het aantal prooidieren veilig te stellen. Nou, die roedels die vechten vaak tegen elkaar
om de grootte van het territorium. Dus dat is een voorbeeld van intraspecifieke competitie op populatieniveau. Maar je hebt ook intraspecifieke competitie op individueel niveau. Bijvoorbeeld bij de wapiti, dat is een soort hert. Die leven ook in groepen en daar heb je vaak dat één mannetje de leider is en met alle vrouwtjes paart. En de rest van de mannetjes die zijn onderdanig en die mogen dan niet met de vrouwtjes paren. Nou, wie de leider wordt, dat wordt bepaald in de bronstijd. Dan gaan de mannetjes tegen elkaar strijden en dan vaak met de geweien tegen elkaar aanduwen en dan kijken wie de sterkste is en wie er wint. Wordt de leider en die mag dan paren met alle vrouwtjes. Dus dat is een voorbeeld van intraspecifieke competitie binnen dezelfde soort op individu niveau. Twee andere voedselrelaties zijn vraat en predatie. Bij vraat eet een dier een plant op en bij predatie gaat een dier op jacht, doodt dan de prooi en eet hem vervolgens op. Als je kijkt naar het aantal roofdieren of het aantal predatoren in een bepaald gebied en je gaat dat vergelijken met het aantal prooien in een bepaald gebied, dan blijkt dat die elkaar beïnvloeden en dat die aantallen nogal schommelen. Bijvoorbeeld als er heel veel leeuwen zijn en die jagen op gazelles, dan zullen er heel veel gazelles worden gedood en opgegeten. Dus het aantal gazelles zal dan afnemen. Maar als het aantal gazelles afneemt, dan hebben de leeuwen weer minder prooidieren. Dus er zullen een aantal leeuwen zullen gewoon doodgaan van de honger. Dus het aantal leeuwen zal afnemen. En als het aantal leeuwen afneemt, dan hebben de gazelles minder roofdieren, worden minder vaak gepakt, kunnen zich weer voortplanten en dan krijgen we weer veel gazelles. En als er weer veel gazelles zijn, dan kunnen de leeuwen zich ook herstellen. Die kunnen zich weer gaan voortplanten, want er is meer voedsel. En zo gaat het eigenlijk door en door en door. Dus je krijgt een soort cyclus. Van het aantal predatoren beïnvloedt het aantal prooidieren en andersom. Het aantal prooidieren, dus het aantal gazelles, kun je uitzetten in een grafiek tegen de tijd. En dan zie je dat het aantal gazelles nogal schommelt over de jaren heen. En als je datzelfde doet voor het aantal predatoren, het aantal prooidieren, dus de leeuwen, dan zie je ook dat die aantallen schommelen over de jaren heen. En je ziet dat beide grafieken heel erg op elkaar lijken, maar dat ze toch niet perfect overlappen. Dat de rode lijn iets is verschoven naar rechts ten opzichte van de groene. Dat is ook logisch, want als er veel gazelles zijn, dan kan het aantal leeuwen toenemen, maar dat kan natuurlijk niet heel snel van vandaag op morgen. Leeuwen moeten zich voortplanten, dus het duurt een aantal jaren voordat er meer leeuwen zijn. En als er dan heel veel leeuwen zijn, dan zullen er heel veel gazelles gevangen worden, zullen het aantal gazelles weer afnemen. En dan is het natuurlijk zo dat niet alle leeuwen in één keer verhongeren. Dat zal langzaam over de jaren heen afnemen. Dus je hebt eerst het aantal prooidieren dat omhoog gaat en dat wordt dan gevolgd daarna door het aantal predatoren. En als dan het aantal prooidieren weer afneemt, dan even later, een aantal jaren later, zal ook het aantal predatoren afnemen. Dus dat noem je de predator-prooi relatie. Ze beïnvloeden elkaars aantallen. Dus samengevat, er zijn verschillende voedselrelaties in de natuur. Je hebt symbiose met de drie vormen, mutualisme, commensalisme en parasitisme. Dan heb je coöperatie waarbij individuen of populaties beide voordeel hebben. En je hebt competitie waarbij individuen of populaties nadeel hebben. En als laatste heb je vraat en predatie, wat natuurlijk voor de ene heel voordelig is, maar voor de andere heel erg nadelig, want die worden opgegeten. Dit was mijn uitleg over de verschillende soorten voedselrelaties in de natuur. Meer video's over ecologie vind je op mijn YouTube kanaal. Als je op de hoogte wilt blijven van nieuwe video's of als je me wilt ondersteunen, abonneer dan op mijn kanaal. Bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer. Doei doei!